Welkom bij Scheldermondig. Mijn naam is Hendrien van Walbeek en we hebben het in dit programma altijd over een passie voor. Vandaag is dat een passie voor schoonheid. Ik zit hier namelijk met Nicole. Nicole Wieme. Welkom in de studio. Ik hoop dat je blij bent om hier te zijn. Ik ga er vanuit van wel. Maar wel eens, wie is Nicole? Ja, wie is nou Nicole Wieme? Nou, iedereen in de streek kent mij. Ik ben enorm gedreven. En 26 jaar mijn eigen onderneming. Ik werk in de zorg. En alles wat ik doe, doe ik mee 100%. Wacht even. Je hebt je eigen onderneming en je zit in de zorg. Heb je een onderneming in de zorg? Nee, ik heb geen onderneming in de zorg. Ik heb mijn eigen instituut, mijn schoonheidsinstituut. Aha. En al 26 jaar, daar ben ik enorm trots op. En tijdens de corona heb ik natuurlijk, ben ik ook stilgevallen als ieder ondernemer. Ik had er totaal geen zin in om mijn hand op te houden. En ik dacht, ze hebben zoveel hulp nodig. Ik ga werken. Waar ga ik werken? Nou, ik schreef me in. Ik wist ook nog niet waar ik aan ging beginnen. Maar ik kwam uiteindelijk in ons verpleeghuis De Stelle. Wat mooi. Heb ik met liefde gedaan. Met veel liefde. Nicole, jij bent ooit eens begonnen met jouw schoonheidssalon. Met jouw eigen bedrijf, zeg maar. Hoe is dat zo gekomen? Dat is een heel verhaal, Hendrine. Ik heb ooit in een rolstoel gezeten. Oh. En 2,5 jaar tot 3 jaar... heb ik revalidatie gehad en dan word je wel even teruggeknald. Want ik had een kindje van een jaar of 6 en een baby en ik kon niet meer lopen. Dus door mijn eigen kracht ben ik uiteindelijk in het Spine Joint Centrum in Rotterdam gekomen. En daar ben ik in revalidatie gegaan. Maar altijd gedacht, ik kom hier ooit uit. Want zo zit ik eigenlijk in elkaar. Maar jij bent toen in een rolstoel terechtgekomen. Wat deed jij op dat moment voor werk? Ik zat in de zorg. En ik deed avonddiensten in bejaardentehuizen. En ik werkte ook nog op de ambulance. Maar ja, als je dus niks meer kan, ja, dan is het klaar. En dan is het een omschakeling. En daar heb ik nooit mezelf... daar heb ik geen genoegen mee genomen. Ik ben altijd doorgegaan. En toen dacht ik, weet je wat? Er bestaat toch wel een stichting, Spine and Joint, bekkenstabiliteit. En daar ben ik mee aan de slag gegaan. Toen heb ik ook een stichting opgezet hier in West-Vlaanderen. Okay. Later heb ik het stokje overgegeven. Waar het gebleven is, weet ik niet. Maar ik ben toch een ondernemer en ik heb nooit stilgezeten. Doorgaan. Jij hebt toen in een rolstoel gezeten. Dan kom je tot het besef, ik kan in de zorg mijn werk niet meer doen. Ja. Hoe kom je er dan bij om je eigen schoonheidsinstituut te starten? Dat was voor mij een moment dat ik dacht van ja, je kan vallen of opstaan. En ik dacht, nou weet je wat ik doe? Ik ga dus voor mezelf beginnen. Want dan heb ik bij niemand wat te maken. Ik wil niet afgekeurd worden. Ik ga door. Dus dat was eigenlijk voor mij de drive. En toen dacht ik, ja, welk beroep past nu bij mij? Ja. En dat is natuurlijk verzorgen. Verzorgen van mensen, houden van mensen. En daarom heb ik gekozen voor schoonheidsspecialisten. En dat lag dus wel mijn hart. Ook mijn hart. Ook jouw hart. Van zoveel beroepen. Volgens mij heb je een heel groot hart, ja. als ik het zo hoor. Ja. Maar je wordt schoonheidsspecialiste ruim 25 jaar geleden, 26 jaar geleden. Dus een iets andere wereld dan dat het nu is, zeg maar. Hoe kun je je schoonheidssalon op zo'n moment opbouwen? Want volgens mij waren er toen al een hele hoop schoonheidsspecialisten, schoonheidssalons. Ja, dat zijn een heleboel schoonheidssalons. Maar ik moet zeggen, ik heb nog steeds mijn vaste klanten van het eerste moment. Iedereen houdt wel van mij. En ik moet eerlijk zeggen, ik ben enorm gedreven. Ik heb een passie. Ik werk met hoogwaardige producten. En ik stel altijd mezelf, ja, je moet meer kunnen. En niet gaan stilzitten, studeren, proeven en kijken. Wat is er nog meer op de markt? En als ik terugkijk naar 26 jaar geleden, dan kom je als zo'n jonge pieper, nou ja, jong was ik al niet meer, maar van school. En dan denk je, ja, ik heb mijn diploma als schoonheidsspecialiste. En dan denk je, ja, je diploma als schoonheidsspecialiste, maar wat weet je dan? Nee, niks. Dus
Ik ben vol gas erin gegaan. Al mijn specialisaties heb ik gehaald en altijd blijven studeren. En dat is voor mij ja, een zo mooi vak. Een zo dankbaar vak. Want als je ziet dat iemand met acneproblemen loopt te tobben en jij bent degene die dus iemand ervan afhelpt en die schrijft een referentie op mijn Facebook of Instagram van nou, ik ben er heel blij mee, want jij was toen degene die me geen pukkeltjes meer, dat weg was. Maar nu heb je het inderdaad over een acne-probleem. Ja. Ik bedoel, schoonheidsbehandeling is leuk. Is natuurlijk ook relaxend natuurlijk. Tuurlijk is dat zo. Maar voor zover ik... als je het hebt over een acne-probleem... er zijn natuurlijk wel meer huidproblemen... waar mensen dus gewoon last van hebben. Ook irritatie van hebben natuurlijk. Is dan het beroep van schoonheidsspecialisten... meer dan alleen maar de... ja, hoe moet ik dat zeggen, luxe, CQ, ontspannende behandelingen? Ja, ik moet eerlijk zeggen, mijn level ligt hoger. Ik heb dus verder gestudeerd voor huidtherapeuten. Ja, daarvoor kom je ook uit de zorg. Je wil altijd meer, beter en het beste. En dat triggert mij. En voor mij is het een uitdaging als iemand binnenkomt van... goh, ik heb een overbeharing of een acne of een psoriasis of een eczeem, dat ik jou de juiste weg kan aanbieden wat dus het beste bij jou past. En hoe je dat traject moet ingaan. En daarom heb ik ook gekozen voor dit. Soms zit het tegen het medische aan, maar dat is niet mijn terrein. En dan verwijs ik door naar de artsen. Dus dat geluk heb ik, want iedereen kent me. En ook in de medische wereld. Je hebt natuurlijk in die 25 jaar, 26 jaar, sorry, ook natuurlijk al wel heel veel contacten gelegd. Zeker als ik jou zo hoor, dat proef ik aan het verhaal, dat iemand met een probleem bij jou komt, waar iemand vanaf wil en jij probeert daar een oplossing bij te zoeken. Ja. Met andere woorden, als jij die oplossing niet kan geven, omdat dat inderdaad in het medische stuk terechtkomt, dan ga jij volgens mij op zoek naar iemand die wel een antwoord op het probleem of de vraag kan geven. Wie kan mij helpen, is dan denk ik in de meeste gevallen de vraag. Ja, ik vind het belangrijk dat je weet waar je grens ligt. En ik ben geen arts. Ik ben wel ook nog afgestudeerd doktersassistente. Dus ja, er zit heel veel kennis in mijn hoofd. Maar ik vind het heel belangrijk dat je grens weet wat je precies moet doen. Hoe je de mens moet behandelen. En ja, relaxed, dat komt er dan nog eens bij kijken. Maar mijn level in mijn bedrijf is op hoger niveau. Ja, want als ik jou... Dat is wat ik eruit proef. Het is niet zozeer al je opleidingen, maar je gedrevenheid om iemand met een probleem, met een vraag of wat dan ook, een oplossing te kunnen bieden. Om net zo lang te zoeken met die persoon, dat je die persoon een stukje verder kunt helpen. Ja, ik ben nu op dit moment ook bij iemand bezig die een enorm groot probleem heeft met eczeem en acne. Nou, dat zijn 2 tegenhangers. Ja. Nou, en dan ga ik dus echt in de boeken. Dan ben ik 's avonds voor bezig. Goed dat ik dan mijn tijd op deze manier kan invullen, maar ik ben altijd bezig. Of aan het sparren, of lezen, of overleg met artsen van ja, wat kan je hiermee? Ja, of mooi. Wat zou je willen doen? Ja, klopt het ook dat jij zelf een behandeling hebt ontwikkeld? Ja, dat klopt. En het mooie is dat het product van 2 ondernemers uit deze streek komt. Dat is mooi. Ja, en ja, ik weet niet of ik het mag noemen, maar we noemen het hier de Gie. Dus... Dus daar hebben we best veel van, ja. Ja, het is op Zeewier. En toen ik in gesprek kwam met iemand... en toen dacht ik, dat Zeewier, ja, daar zit wel wat in. En toen dacht ik, ja, maar ik heb gigantisch mooie apparatuur staan. Als ik dat koppelt met aloe vera en het plaboplasma en het licht... ja, dan heb je de mooiste en de geweldigste resultaten voor een anti-aging behandeling. Dus... ja, die heb ik geschreven. Dat is mooi. Die staat ook in mijn boek. Een boek. Vertel een boek.
Nou, je kent me ondertussen al een klein beetje. Een klein beetje. Ik ben enorm gedreven. En ook die gedrevenheid komt niet zomaar. Dat heeft dus ook met 26 jaar ervaring te maken. Wat je allemaal hebt meegemaakt. Zowel op gezondheidsvlak als privévlak. En ik ben dus heel positief ingesteld. Ik zal nooit mijn eigen in een hoekje laten duwen. En dit is dus voor mij... Ik ben in een situatie toen terechtgekomen. En toen dacht ik... Nou, nu doe ik mee. Nu is het mijn moment. Genoeg kennis. Ik ga voor de Beauty Award. En toen heb ik mijn boek geschreven. Jij hebt een boek geschreven om te kunnen deelnemen aan de Beauty Award. Snap ik het goed? Ja, dat klopt. Oké. Ik kreeg vragen. En toen dacht ik, ja, hoe gaan we die vragen nu beantwoorden? Wat moet ik doen om dit tot een mooi iets te laten lijken? En toen heb ik eigenlijk al die vragen gekoppeld, samen bij iemand doorgenomen. En dan met een vormgever even gekeken van, goh, wat zou jij ermee doen? Hoe kunnen we dit? Na 3 weken heb ik me opgesloten. Dat de buren mij begonnen te misten van, goh, waar is Nicole? Is ze ziek? We zien haar niet. Maar ik ben 3 weken vol gas. Dat boek moest klaar. En een dag voor de uiteindelijke inschrijving kwam die binnen. Per expres. Geweldig. Ja. Dus daar is ook echt een boek van gedrukt? Er is een boek van gemaakt. En ik ga mijn biografie na de uitreiking van de Beauty Award... en ik hoop natuurlijk dat ik hem mee mag nemen naar Zeeland. Uiteraard. Ja, dus ga ik het verder schrijven. Ik ben nog niet klaar. Nee. Ik ga een magazine opzetten en mijn boek verder uitschrijven. Dat is interessant. Ja. Ik wil nog even een klein stukje terug. Jij zei aan het begin, tijdens de pandemietijd moest iedereen dicht. Ja. En jij besluit op dat moment, het is zo, ik ga dicht, ik moet dicht. Hè, zo zijn de regels. Ik schrijf mij in voor de zorg. Ja. Maar er waren toch op een gegeven moment ook mogelijkheden voor mensen met een bepaalde medische behandeling om die dan wel door te laten gaan? Klopt helemaal, Hendrine. De eerste corona wist niemand wat er ging gebeuren. En toen kreeg ik te horen van ja, nu kan je hier op de bank gaan zitten en dan zitten wachten. Maar zo zit ik niet in elkaar. Zo ben ik niet gebouwd. Ik ben altijd bezig geweest om dingen goed op touw te zetten voor mijn klanten. Ik heb behandelingen uitgeschreven, hoe ze thuis moesten doen zonder mijn handen. En toen de mensen ook bevoorraad, met kap op en scherm en met autootje hun producten brengen. En toen dacht ik, er is zoveel tekort in de zorg. Ja, jij hebt gestudeerd, waarom ga ik niet in de zorg? En dat heb ik gecombineerd. Ja. Toen kreeg ik later van onze burgemeester, Marga Vermu, te horen. Want toen had ik natuurlijk in Nederland gehoord van medische behandelingen mogen doorgaan. En toen heb ik haar een brief geschreven. En toen zei ze, nou dan neem ik mee. En dan gaan we dat vanmiddag bekijken of dat zo kan. En toen kreeg ik groen licht van de burgemeester dat ik open mocht. Kijk. Maar voor die mensen die een medische behandeling, op medische basis een behandeling krijgen bij jou, heeft het weinig meer met een luxe CQ schoonheidsbehandeling te maken. Het heeft met noodzakelijke behandelingen te maken, als ik het goed snap. Omdat ze er pijn van hebben, omdat ze er irritatie van hebben, omdat ze toch in ieder geval bar ongemakkelijk van worden. Je starkt behandelingen dan. Hè? Ja. Bijvoorbeeld, je ziet maar bijvoorbeeld mijn laserontharing. En ik werk samen met de zorgverzekeraar. Nou, die mensen zitten in een traject. Als ik dan niet die behandeling kan geven, dan staak je. Dus hoe langer je wacht, dan worden die slapende hartjes weer wel wakker, hoor. Dus, ik wou net zeggen, dan kun je eigenlijk weer het hele traject opnieuw dan kan je weer opnieuw beginnen. En ja, die mensen kunnen dus hun behandelingen ook insturen als ze aanvullend verzekerd zijn. Ja, snap ik. En dat is dus eigenlijk een probleem. En daar ben ik ook heel erg blij mee, dat ik dan toch veel gestudeerd heb. En dat het mocht. Uiteindelijk is alle stappen die je natuurlijk gemaakt hebt in je verleden, de beslissingen die je genomen hebt, de dingen die je gedaan hebt, brengen je dan natuurlijk tot hier. Ja. En dan zie jij ergens een of andere oproep, denk ik, om
je aan te melden voor de Beauty Awards. Ja. En toen dacht Nicole, weet je wat, dat gaan we eens doen. Dat ga ik je doen, ja. Meen je dat nou? Ja, dat meen ik echt. Dat gaan we eens doen. En daarom heb ik gekozen om 3 weken tijd, ja, dag en nacht, te werken, te leren, te lezen en te schrijven. En dan, toen dacht ik, ja, als het klaar is, dan mogen mensen het zien. Als het klaar is, ja, ik moet niemand zien. Weer die telefoon wegdrukken, niemand moet ik zien. En toen ik op 14 februari te horen kreeg dat ik finalist was voor Nederland, voor West, toen dacht ik van, nou, dat geloof ik niet. En ik zat midden in een cursus. Ik moest examens doen. Nou, wat is dat? Ja, ik was online, want alles was dan online. En ik zat in mijn cursus. En toen dacht ik, ja, maar dit gaat hem niet meer worden. Hè? Ik ga een kava drinken. Dus, dat snap ik, ja. Ja, dus dat heb ik dus ook later wel afgemaakt natuurlijk. Want die heb je nodig voor je erkenning. Anders kan je niet zo ver komen natuurlijk. Jij hebt dan op dat moment zo'n nominatie voor de Beauty Awards op zak. Volgens mij is dat ook niet iets wat je zomaar doet. Daar gaat volgens mij een traject aan vooraf. Heel goed, ja. Een boek schrijven. Er zal ongetwijfeld een jury bij betrokken zijn die iets moet vinden over jou natuurlijk. Ja. Wat is daar nog meer aan vooraf gegaan voordat je überhaupt op 14 februari die nominering in je zak had, zeg maar? Nou, ik kreeg een mystery guest. Maar ja, december, achteraf bekeken, dacht ik van, goh, ik werd gebeld uit Amsterdam. Ik dacht uit Amsterdam. Ja, en dat was een meneer en die wou een afspraak maken voor zijn vrouw. En toen zei ik, oké, ja, dat kan. En toen dacht ik, nou ja, de lichtjes gingen nog niet branden. Dus blond, hè? Dus, ja. En toen dacht ik van, nou... En toen was ik getuige met een beste vriendin van mij. En ik zag in mijn tas op het stadhuis iedere keer die telefoon afgaan. Gelukkig stond hij op stil. En toen dacht ik, zo, wie is dat geweest? Anoniem. En toen dacht ik, ja, anoniem. En toen begreep ik er helemaal niks van. Ik dacht, anoniem, ja, wat is dat? Maar later, die maandag, kreeg ik weer telefoon van diezelfde meneer. Die wou zijn vrouw verrassen voor de verjaardag. Ik dacht, dat kan. En die meneer die zei van, heb je een leuke verrassing? Ik zei, ik heb van alles in huis. Maar wat wil u besteden? En daar kon hij geen antwoord op geven. En ik dacht, dat is ook wel een heel vreemd verhaal. Iemand die wil zijn vrouw een cadeau geven en die weet niet hoeveel dat hij wil uitgeven. Dan dacht ik, nou, come on. Dus, maar goed. Toen dacht ik van, we zien het wel. Ik netjes een afspraak gemaakt. Maar toen kwam op 18 december de corona. Hey, en op maandag, 22 december, zouden ze komen. Want ze hadden een huisje geboekt. En toen dacht ik van, nou ja, ik netjes gebeld. Van, nou ja, ik kan jullie niet behandelen. Want dit is niet medisch. Het is een cadeau. En ik hoop dat ik je toch nog eens terugzie. Nou, de eerste week januari lijkt weer die telefoon. Ja, kunnen we toch nog die afspraak maken, maar het moet voor 17 januari. Ik denk, zo, even kijken in mijn agenda. Heb ik hier ergens nog een plekje? Ik dacht, nou ja, dat moet dan maar op een tijd. Kom maar, we zien het wel. Ik werk gewoon door, hoor. Workaholic natuurlijk. Dus, nou, die man, ja, prima, geboekt. Maar op dat moment dacht ik, zou het nu wel zijn, zou het niet zijn? Ik dacht, nee, Nicole, het is toerist. Die is gewoon hier lekker op vakantie en begint er maar aan. Dus net als ieder ander, een intake, netjes verteld hoe ik ben, hoe ik met jou zit te praten. Zo ben ik gewoon een behandeling gedaan. En na de behandeling van alles verteld over mijn schilderij van Jacqueline Burg. En toen vroeg ze van, ja, wat is dat? Ik zei, nou, dat is mijn schilderij. Daar staat heel mijn leven in. En dat heb ik ook uitgelegd. Ik heb ook uitgelegd waar mijn vlinder voor staat. Mijn logo. Dat ik met liefde en veerkracht de huid behandeld. En toen zag ik gewoon tranen in haar ogen schieten. En toen dacht ik, ja, goh, ja, leuk. En in één keer zei ze, geweldige behandeling gekregen. Nou, mooi, dankjewel. Ja. Daar ben ik heel blij om. Ja. Hey, want maakt niet uit wie er bij mij in de stoel zit. Ik behandel iedereen gelijk. Nou, en toen dacht ik, wat doet ze nou toch in die tas? En in één keer kreeg ik een brief.
je bent genomineerd. Ja, dat mag je gerust weten. Toen stond ik met mijn mond vol tanden. Ik kon niet meer praten. Ja. En Ja. het was bingo. Ja. De waterlanders gingen langs mijn wangen, maar ook zij. En ook al mocht het niet, met elkaar omhelst. En toen dacht ik, ja, je bent echt een lief Bijzonder. mens. Dus je moest natuurlijk jezelf voorstellen in zo'n award, zeg maar, om je daarvoor aan te melden. Of in ieder geval een kans te maken om dan genomineerd te worden, laat ik het dan zo zeggen. Maar eerst een boek. Moet je eerst een boek schrijven, Dan de mystery guest. dan nog een mystery guest. En dan de jury. Oké, ik heb die me zijn nog ook nog voor- langs geweest. Nee, daar ben ik geweest. 2 weken terug zat ik daar volgens mij. Ik ben iedere week aan het op en neer peddelen. Naar Utrecht, Breukelen. En toen moest ik me vertonen voor de jury. En dan moest ik me gaan verdedigen. Aha. En toen dacht ik, oké. Maar ik heb het precies hetzelfde gedaan hoe ik nou tegenover jou zit. En dan denk ik, ja, daar ben ik. Dit is de waarheid wat hier in dat boek staat. Dit ben ik. Dit is wat En het zoek is. jullie die, dan ben ik het. En zoek je me niet, nou, dan ben ik heel blij. Want wie kan nou zeggen uit het Zeeuwslandje dat je bij de beste 3 van Nederland hoort? Ik denk maar weinig. Is dat ooit eerder gebeurd? Niet direct wat ik weet, maar ik kan niet teruggraven. Ik heb het nooit gehoord. Oké. En- Hoeveel mensen zitten er eigenlijk in zo'n award? Nou, ik heb Ongeveer. een beetje gehoord, maar ze spreken nooit over aantallen dan er dus van Nederland honderden inmeldingen of aanmeldingen waren. Ja. En dan, ja, hoeveel gaan er door? Dat weet ik nog niet precies. Ik denk misschien een man of 30 die aan het doorhingen. Die nu in de laatste fase zitten, bedoel je? Maar van Nederland en een stukje België. Ook nog. Ja, dus toen dacht ik van, nou ja, hé, ze komen helemaal voor mij. Het Hilversum, ze komen wel voor mij, hè? Dus... Maar jij vertelde ook iets. Die Beauty Awards, dat is één ding. Daar heb jij natuurlijk zelf voor opgegeven. Vervolgens heb ik jou ook gehoord over SBS6 en een of ander programma, de Ja. schoonheidsspecialist. Klopt dat? Ja, nou, van het een komt het andere. Ik heb vroeger, toen ik 2000 werd kampioen van Nederland als fysiciste, dan heb ik natuurlijk ook niet stilgezeten. Dan heb ik voor Miss Nederland en Miss Universe gewerkt en overal toegereisd. En de grote shows in Katzand, in de Joy. Toen had je de Joy nog opgezet, samen met Ralf. Nou, toen, dan heb je contacten in Nederland. Ja, dat en is je zo. leert steeds meer mensen kennen. En iedereen kent jou, behalve dat ik ze dan nog kan bijhouden. En dan denk ik, maar ja, ik ben een heel makkelijke prater. En dan denk ik, oh leuk, gezellig. Oh ja, ik doe gewoon mee hoor, met de club. Maar ik kom er vanzelf wel achter, van waar ken ik je dan van? Dus toen... ja, waar waren we nou ook weer? In de Joy in Katzand. Ja, En ja, nou, dus toen krijg je contacten. En op een dag, dat is denk ik ondertussen, misschien wel een jaar of 6 geleden, toen kwam ik Nicolai tegen. En die had een mediabedrijf en Nicolai die maakte voor RTL 4, SBS 6 filmpjes. En die vroeg, mag ik jou filmen? Ik denk, nou ja, zo wat. Tuurlijk mag je me filmen. oké. Maar ja, goed, net als met alles wat ik doe, stap ik in iets. En dan denk ik, oh, leuk. Dat gaan we doen. Maar ja, daar wordt ook een draaiboek bij. Heel die zaak wordt verbouwd tot filmstudio. Maar ja, dat doe ik dan ook echt. En dan zorg ik voor alles, het entertainment. En ook nog voor de inwendige mensen, want dan zorg ik dat er goed te eten is. Dus ik heb altijd met Nicolai heel goed contact gehad en contacten blijven houden. En ja, en daar werk ik nog voor. Dus hij belde mij vorig jaar, Nicole, doe je weer mee? Ik zeg, nou, ik doe mee. Dus vanaf 29 mei zit ik in het programma De Schoonheidsspecialist. Wat leuk. Op SBS 6. En ik vermoed om 11:30 en om 5 uur. In juli. Maar alles komt op mijn Instagram en Facebook. gaan we het daar terugvinden. Ja. we zeker terugvinden. ik ga er zeker weer een actie mee doen. Oh, dat is misschien wel heel erg Dat leuk is voor hetzelfde de als kijkers. voor de kijkers.
ik heb natuurlijk in december, omdat ik 25 jaar bestond, de Gouden Ring weggegeven in samenwerking met Menno Dijkstra uit Sluis. Ja. En we hebben een enorme samenwerkingsverband aangegaan. Dus ja, zonder Menno had ik dat nooit gekund. Nooit gekund. Maar ja, dat hebben we gedaan. Dus eigenlijk gaat het bij jou niet alleen om de ondernemers in Sluis. Want ik bedoel, daar zitten er natuurlijk wel een aantal van. Ja. Maar jouw contacten gaan veel verder. Door alle jaren en door alle activiteiten. En het feit dat je natuurlijk kampioen visagie bent geweest, of tweede bent geweest in het kampioenschap. Nederlands kampioen. Nederlands kampioen, sorry. Eerste. Dat ontwikkelt zich eigenlijk tot nu. Dat jij op dit moment in deze lichting van de Beauty Awards natuurlijk de enige bent uit Zeeland. En dus ook Zeeuws-Vlaanderen. Ja. Dat vind ik wel heel bijzonder. Ja, ik hoop het echt dat ik mee mag nemen. En het is een vakprijs waar op hoog niveau staat. Ja. Ik zeg altijd, het is kijken waar je staat als professional. Maar het heeft mij gemaakt waar je nu in mijn kracht sta, in mijn bedrijf. En wat ik allemaal doe. En ja, dit is mooi. Waarom juist nu die Beauty Awards? Want ik bedoel, je hebt al 25 jaar ervaring. Ja. Waarom juist nu? Mijn privésituatie was niet altijd makkelijk. De meesten die mij kennen weten waar ik uitkom en wat ik allemaal heb meegemaakt. Het ziek zijn, wat er nog bij hoort. Maar je zal niet Nicole zijn door niet te blijven staan. En ik blijf altijd met beide benen op de grond staan. En ja, die kracht, dat heeft mij ook de drive gegeven om alles te doen. En nu denk ik van nou, hoor eens hier. Je bent hier alleen op die wereld gekomen. En je blijft alleen staan, denk je. Maar ik heb zoveel lieve mensen rond me. Mooi. Daar denk ik van ja, ik ben nooit alleen. Het was nu dus gewoon de tijd om dit te gaan doen. Ja. Het moest nu gewoon op jouw pad komen. Ja. De uitreiking van die Beauty Award is op 24 april. Okay. En misschien is die te volgen bij Shownieuws, 's avonds op SBS 6. Maar zo niet, dan ga je hem zeker bij mij op mijn Facebook of Instagram zien. Dat gaat knallen, denk ik, op het moment dat hij mee naar Zeeland komt. Ja. Nicole, ik wil jou heel veel succes wensen bij ik hoop voor jou het winnen van die award natuurlijk. Ik vind jouw verhaal bijzonder inspirerend. En ik hoop eigenlijk dat de kijkers het ook inspirerend vinden. Ik wil jullie hartelijk danken voor het kijken. En graag tot een volgende keer. Dankjewel. Graag gedaan.